Shuttersbond Juliana bestaat uit verenigingen uit Noord- en Midden-Limburg. Elk van die shutterijen bestaat uit gepassioneerde leden waar het shuttersbloed door de aderen struimt. Wij zien die personen. We maken kennis met ze in het shuttersleven. Mijn naam is Gerry Scheres. Ik ben toetelaarster bij de shutterie. Mijn man is al vanaf 1978 lid van de shutterie. Pas in 2019 mochten de dames bij de bussen shutten. Dus vanaf die tijd ben ik echt pas lid bij de shutterie. Maar ik trek dus al bijna 50 jaar met de shutterie. Mijn man komt uit een echte shutterfamilie en al zijn broers zijn lid van de shutterie. Dus, en zijn vader waren lid van de shutterie. Dus vandaar dat we ook vanzelf lid worden bij de shutterie. De saamhorigheid is geweldig bij de shutterswereld. Veel shutters gaan voor het eten of voor, maar bij ons is het eigenlijk de saamhorigheid en vooral het feest bij de bussen shutten. Vanaf 2019 mochten er dameslid worden van de shutterie. En dat was ook het moment waarop we zijn gaan nadenken van alleen dames bij het korps of achterop. Of ga ze ook denken aan marketanser, soetelaarster met een echte damestaak binnen de shutterie. En uiteindelijk heeft dat in 2020 gestalte gekregen. Maar door corona zijn we weer achteruit gegooid. En de soetelaarsters zijn pas in 2021 geïnstalleerd. De kenschap betekenen voor de shutterie, maar dan hebben ze ook echt een speciale taak binnen de shutterie. Een marketanser of soetelaarster vroeger, die verzorgde het leger. En die zorgde dan voor een hapje en een drankje. Nou, dat doen wij met het mandje dus ook. Soetelaarsters hebben een kruikje in het mandje. Dat is het grote verschil met marketansters. Het kruikje. En de marketansters hebben een wienveitje omhangen. In het kruikje daar zit van sterke drank in. Wij hebben er lindenboomlikeur in zetten. In het kruikje. Ja, het kan niet missen voor Neerse begrippen. Daar zit in het mandje een brood, een stukje kaas, een stukje worst, een mes. Het moet een mes zijn met een houten handvat, niet gekarteld, maar wel goed om af te snijden. En een broodplankje zit er in het mandje. Dat hebben ze natuurlijk nodig om ook stukjes af te kunnen snijden. Het plankje kunnen we op het mandje leggen. We hebben bijvoorbeeld een stukje kaas. We wisten wel dat er veel bij hoorde, maar dat er zoveel bij hoorde, en de normen veranderen ook telkens weer. Dus we wisten echt niet van zoveel gebroeken en zoveel tradities dat er waren.
Maar je merkt nog elke keer weer bij de beoordelingen, ja, dan is er weer iets bijgekomen bij de normen of er wordt op iets anders gelet als voorher. Dat blijft aan verandering onderhevig. Proost op de lindeboomlikeur.